We all have lost a song to a burning fire. Guitar case turned over by the storm. A line, a phrase, a verse, broken up or even worse. A new song died before it's even born. Mijn ouders hadden bij mijn geboorte 2 namen klaar liggen. Een jongen- en een meisjesnaam. Wietse naar mijn paken, voor het geval een jongetje. En Sarah Louise, voor het geval dat ik een meisje zou zijn. Ja. Dus het werd een jongen. Maar ik dacht, ik gebruik die naam als eerbetoon. En ik kort hem af. En ik doe hem op zijn Amerikaans. Ja. SLOS. Nou ja, daar past ik wel een beetje bij die muziekstijl. Om het zo maar zo te drukken. Singer-songwriter. Het is een redelijk basic stijl. Was het erop Nijhorst. Dat past ik wel. Ja, het is kampvuur. Americana, toch? Ja. When this hard job, and a guitar will take me on the long road, rocky it may be. And my bad each night will be a new one in Mosquito Town. I think I should be. Mijn eerste muziek was punkrock op de middelbare school. Maar ik ben vanuit de punkrock, wij speelden Ramones-achtige punkrock. En toen ben ik een soort omgekeerde muziekreis begonnen. Dus van Ramones naar Chuck Berry en van Chuck Berry naar Bill Haley. En ik kwam uiteindelijk uit bij de Carter Family. En daar ben ik gestopt. Ik ben niet meer verder gaan zoeken. I have to build a tower tall for to have another view at all. Ba-do-ba-doom. I still miss me a mountain. Ja, ik begin dan ergens en dan als het een keer op nummer 4, 5, dan begint het een beetje een album te worden. Ja. Dus het is niet per se dat ik echt ben gaan zitten voor een album. Maar ja, het thema is een beetje met een soort van vastzitten in een soort sleur of in een ben ik waar ik wil zijn? Kan ik nog dingen aanpassen? Misschien vanuit de werksfeer ook van wil ik dit wel? Dat was een beetje ook het idee van The Box als lied. En daar zijn er andere liedjes bij gekomen. The calendar shows its very last pages. The year struggles through the final stages. Ja, ik heb met hun op de basisschool gezeten. En de middelbare school. Ja. En zij op een gegeven moment afslag muziek dienen. Doe haast wat andere dingen dienen. Maar het komt wel een beetje bij elkaar dus. Ja, zeker. Met de muziek hou je toch wat lijntjes en kom je elkaar weer tegen. Ja. Wat had ze van die dienen op deze plaat? Zang. Dus op de title track The Box hoor je, ik mag het wel zeggen, het is Sander die meezingt. Ba-do-ba-do, I still miss me a mountain.